we staan hier nog bij de machine, maar wij rennen hier geen enkel gevaar. Nee, wij rennen hier geen enkel gevaar. Wij zullen je het dan vernemen dat je het roeken ook, dat het zwierd is? Als het in hoge concentraties wezen, zo je het roeken kennen, maar hier om het bedrijf heen roekst het net. Dat betekent ook al dat het heel snel vervleen is. De metingen binnen Aroen augustus dien. De resultaten binnen no naar boeten kwam. Het bedrijf neemt maatregels, al had er meer gevaar west van de omwijnden. Het is net gevaarlijk geweest. De GGD had er ook onderzoek naar dien. Hij duidelijk vaststelt geen gevaar voor de omgeving en voor de volksgezondheid. Maar desalniettemin, we voldoen net aan het vergunningsvoorschrift. Dus wij moeten binnen enkele weken zorgen dat we er wel aan voldoen. En dat geven we ook aan. Wij produceren er maar heel weinig tijd met die methylenchloride. Dat we altijd maximaal een uur per week. Op hierbasis zelfs minder dan 30 uur. Dus dat is maar heel weinig tijd best. Dus de werknemers hebben geen gevaar om? Nee, die hadden geen gevaar om. We hebben ook metingen op de werkvloer die zitten we altijd netjes binnen de gestelde grenzen. Nevens de GGD is methylenchloride alleen nog gevaarlijk als je er een soort van inadem je. Dat wie hier net onder water. Afec Foam stopt het nou met 10% van de productie. Dat is voor Afec wel een klap, maar ze kunnen het opvangen. En door nieuwe producten te ontwikkelen met andere groenstoffen als methylenchloride, kunnen ze dos verder.